Elske Kampen had kwart bij haar 5e dichtbundel uitgebracht bij de AFOEK. De titel is zuiver wat mysterieus en 53. Maar dat is net oors als de dik en 53. Daar is je namelijk Gouders bij Delroen en had allerhande voorwerpen vandelen die het haar onzetten hebben tot het schreeuwen van de gedichten. Hele toevallige vindsten die het haar onzet hebben te verzen. Dat is net alleen nog mysterieus, maar het me net weet wat er uitkomt, maar ik een nieuwsgierige wijze van het meisje van het dichtbundel. Laat dus daarom allereerst het eerste gedicht erbij pakken, dat ze in schreeuwt dat ze zuiver dwong waard om de gedichten te schreeuwen, maar ik ook voor twijfels wat er bij haar opkwam. Dat eerste vers hier van Opgong. Opgong. Ik vind een letterteken in de berm. Dat van een kwarte klank is het, dit lippen makkelijk meidje. Een moele is het dit meer roept. Krijg me op, do. Broek me wie was schreeuwen worst. Wudden mij mi loed zal ik die tonen. Ik houd me doof. Net schrikken wil ik. Van een sissen dat zijn teken jeder weet als ik. Net me in die stroep vertiesje. Want die klank en ik, hoe vinden we elkaar in een zuiver wut? Klinkt honger minder hol als ik krijgt eten ha. En wat als ik in boodschap wit, inkelt, sammelje en stammerje en boodje kin? De worden los van ladingsjoch. Hoe vinden we elkaar bij nacht en lampen, als schreeuwen, wier als libjen en werkelijk als het eigen lichaam wordt? De worden in mijn hand die schreeuwt, het langst me lissen om stien en stof, bijen en blom ter werkelijkheid te streekjen. Ik vind een letterteken in de berm. Waar brengt het mij? En ken ik nog waarom? Nou eerst als ik der ingeres ben. Die twijfel over het alles net onder woorden brengen kan is eerd dat ze wat alle dichters mij behept binnen. Die twijfels komen later in de bundel waarom. In het gedicht Teruggang liet het ze over die eerste twijfels hinder te wijzen, maar ze rent dagsnacht in het tekortkoming zoon als ze in de laatste regel schreeuwt. Maar wat ik vind, wordt net van mij, want wieder is het daar en dieper als wat eer ien om viem je kin. De goede harker had al in de gaten dat die 2 versen een titel hebben die een soort op een liedje. Opgang en Teruggang. De overkoepelende schriften jette exa. Het laatste schrift had de titel Uitgang. Daar zit een duidelijke opbouw in en ze kregen de bundelstructuur. Dat net alleenig. Bij alle 3 gedichten had ze bij een roen voorwerp schreeuwen. De eerste en de laatste liet je zelfs hetzelfde te wijzen. Laat me ik het laatste vers voorlezen. Leven letter O. Dat ik die voen tussen drek en gas. Do als waarlees wijzen, als een rob, een god. Als wiesto erom doch. Ik krieg die op en vage smarges voet. Liefke zonder lippen, wiesto in mijn haan. Als begin en eind, als eencellig dier, hierst on die cels die sletten stal genoeg. En helder en volslijn wierst als de manne. Ik voen en vreu en schreu die, en wat ik sisse koe kwam voor het licht. Dat ik die zeeg, tussen stof en gruus. Zo hal wiersto en los, en die vertrouwde namen liekest kwiet. Ik nam die maai en droeg wietens aan, vreegend eer dat na mij zeeg wiersto in mijn haan. Du brachtst mij naar het landschap dat ik, zwalkje kin, dat mij vanzelfsprekend te lippen brengt. Dat nachts van schreeuwen het voelste bronpunt is, om dadelijk maas mijn liefste darlings deer te dwaan. Nou is het net zo dat alle versen over de dichteressen en haar opa genen. Krijgt net. De ene keer komt het gedicht duidelijker uit het voorwerp bij als de andere keer. Maar als dan haan op de fiets lijst en dan het gedicht leest, hoe libbert dat gedicht het schoon op hemzelfs, om kampen vanzelfs net specifiek oer de fiets schroot, maar het beziekert het universeler te meidjen. Binnen wij meisken ek net sconciëren, om maar net te zeggen van net volslijn. Of kunnen de versen wel los van de feesten lezen worden, afsjoen van het feit dat dat de bedoeling van de schrooster is. Elmer Kuper had de bundel ek besprutsen voor de Leeuwen te kranten en zijn kritiek wie krijgt dat de dichteresse een partij maar haarzelfs houdt, maar je het object als kroorde. Ik zou zeggen, oordeel jezelfs. Vrij. Er wie verlet van mij. Ien hineitocht om mijn stal en doel, kleur en eigenschappen,
Hoe wat ik dwaan en werd dat tjenjen moest. Passen in een haan, tillen en skinken, eigen streekje. Sterke baaiem hie ik, oervlak dat goed dragen koe, ont alles voel en ta behindig achterbleefsel bruts ik. Net langer kan ik wijzen in de beschutting van mijn taak. Het werk is dien, er is geen hand die griept, eer dat zieket. Neet is er als ik me keer, geen print bloot achter op het oervlak dat de krek nog laai. In geen verlet kan ik voorzien. Warlees ben ik. Toon de roening van mijn schutte, ronen van schaamte als residu van een verdween bestaan. Een suggestie ben ik, romte ta projectie, ta metafoor en daarmee vogelvrij. Maar ik ben soeverein, los van verliezen of bestemming lees ik hier, enkelt met mijn glons en bogen, ien betocht en broekte mij, bruts mijn verschijning en liet mijn wijzen vrij. Er vallen hoe dan ook een soort feesten in de poëzie van Elske Kampen te vinden. Mensen die wel eens vaker wat van haar lezen hebben, zeggen dat vorm en lengte typisch Kampen binnen. Maar ook met zinsconstructies als overwegen licht als wietkalk in sto. Kist de dichteressen de voordagelijks uit. Maar worden mensen die graag hoe de Kampen haar poëzie maaien, zullen net teleurgesteld worden met N53. En mensen die nog net wat van haar lezen hebben, zullen ook net teleurgesteld worden.